Maar op welke leeftijd begon jij dan precies met de puntjak? Vanaf welk punt in jouw leven begon dat? Ik wou al heel vroeg puntjak leren, omdat ik zat als kleine jongen, was ik een jaar of 8, 9, onder in de kelder werd al getraind en ik zat altijd als kleine manneke op de keldertrap te kijken en te loeren naar wat zijn die mannen allemaal aan het doen, hoe vechten ze. En ik had die interesse erin om echt goed te kunnen vechten. De afgelopen 100 jaar in onze familie, althans na Tracy Jeroen, zijn we er eigenlijk achter gekomen dat het vaak alleen op overleven en op vechten neerkwam. En eigenlijk nou eind deze jaren begint het toch langzaam te komen dat niet meer hoeft. En ja, dat het nou eigenlijk bergopwaarts daarin gaat, toch? Ja, goed, weet je, kijk, ik heb het allemaal een plaats weten te geven, wat ik vroeger niet wist. En daarom dat ik ook af en toe echt vroeger heel boos was, ook op je moeder, op jou. Ik was gewoon boos eigenlijk op mezelf, maar je weet het niet te uiten. Ja. Ja. En dat vond ik wel jammer. En dat heb ik wel weer geleerd van jouw moeder, om mee wel te kunnen uiten. Eigenlijk een beetje het zwijgen doorbreken door erover te praten. Ja, maar ja, dat was toch even goed moeilijk, weet je. Ja. Kijk, maar je moeder was een volhouder, laten we zeggen. En, ja, daar heb ik het wel van geleerd. Ja. Je mag streng zijn, maar wel rechtvaardig. Ik was altijd even rechtvaardig voor jullie. Nee, maar... Snap je? Ja, maar ik begrijp ook wel waarom nu. Als kind zijn was ik natuurlijk ook heel vaak kwaad en droevig en ik begreep dat niet. Maar eigenlijk door Tracy Jeroen en ook gewoon door de familiehistorie achter te komen, heb ik wel begrip voor de hele situatie. En snap ik ook wel waar dat aan te wijten en aan te danken valt. Dus voor mij is het goed. Ik heb er begrip voor en ik heb het geaccepteerd en het kan vanuit nu alleen maar beter gaan, hè. Ja, ik ga het hopen, jongen. Ik wil dat ook zo. Het is gewoon zo. Mijn opvoeding was gewoon, je neemt het aan en daar blijft het bij je. Dus tegenwoordig is het anders, want je kan er tegenover praten. Kon ik vroeger niet. Mijn praten was een andere taal. Ja. En dat heeft je moeder mij ook altijd kwalijk genomen. Daar heb ik gezegd van, het gaat niet meer gebeuren. Ik moest zelf tegen mezelf liggen te vechten. Ja. Maar ik eigenlijk, ik heb gewoon met andere woorden, ergens een mooie jeugd gehad, maar ook een hele klote jeugd. Ja. Ik werd gewoon gedrild om te vechten. Daarom is de puntjak die ik geleerd heb, de vechtstijl die ik doe, is bijna niet te evenaren met andere mensen. Dus ja, ik heb ook geleerd met de jaren. Het was voor mij echt een gevecht voor mijzelf. Ja. Tegen mijzelf. En dat vond ik toch wel pittig. Ja. Ja, sorry jong. Nee, het is al lang goed, kom hier. Goed gaat met jou jong. Ja, tuurlijk.